In deze film maken we van een foto een schets zoals Rembrandt ze maakte. Rembrandt is natuurlijk bekend van de schilderijen en daarna ook wel van de etsen, maar zoals iedere schilder schetste hij ook een hele hoop. En er zijn een hoop schetsen bewaard gebleven. Daar kun je nog leuk geld voor beuren als je die hebt liggen overigens, maar ik heb er geen, ik doe het gezellig met foto's. Maar van deze foto kunnen we best wel eens dat schetseffect namaken. En ik ga verschillende dingen doen. Ik ga hier natuurlijk een schets van maken. En ik ga uit een van zijn bestaande schetsen, de leeuw, ga ik de kleuren overnemen en dat ook overbrengen naar de foto. En ik heb natuurlijk gewoon de structuur van het perkament die ik erop ga leggen. En dat is dit. Om te beginnen ga ik hem eerst omzetten naar een schets. En dat doe ik door van de foto een slim object te maken. En met een slim object kun je namelijk altijd nog de dingen die je doet aanpassen. En je kunt altijd nog gewoon terug. Wil je meer weten over slimme objecten? Klik even bovenin voor een link naar dat filmpje. Een foto omzetten naar een slim object. Gewoon met rechts erop klikken en klikken voor omzetten in slim object. De eerste stap die ik ga doen, dat is het omzetten naar een schets. En dat doe ik via de Filter Gallery. En hetgene wat je moet kiezen, dat zit hieronder bij Stileer. En dat is de oplichtende rand. En de waardes die je moet kiezen, dat hangt een beetje af van jouw foto. Ligt een beetje aan de resolutie. Ik ga gewoon voor een fijn lijntje. Maar niet zo vloeiend dat ik lekker veel detail zie. Maar wel een relatief heldere rand. En ik druk gewoon op OK. Nou, wil je dit nou nog aanpassen? Dat kan. Gewoon dubbelklikken op het woord Filter Gallery. En je komt weer terug in het filter. En eventueel kan dit ook in een later stadium. De volgende stap is dat we er alle kleur uithalen. De schetsen die zijn natuurlijk geheel in 2 kleuren uitgevoerd. En dat doe ik via afbeelding, aanpassingen. En dan kies ik kleurtoon verzadiging. En ik haal de verzadiging eruit. En tot slot gaan we hem omdraaien met Ctrl-I. En ik heb hierbij dus gewoon een schets op een wit stuk papier. Ben ik hier tevreden over? Nee, nog niet helemaal. Er zijn nog een paar stappen die ik moet doen. Om te beginnen ga ik het zwart-wit gebeuren groter maken. Je hebt nu de zwarte fijne lijntjes en de witte vlakken. Maar daartussenin zijn ook nog wel de details zichtbaar. En die gaan we een klein beetje mee spelen. En dat doe ik middels niveaus. En dat bereik je middels de sneltoets Ctrl-L. En ik ga gewoon het zwart een klein beetje meer aanzetten. En het wit ook. En met grijs ga ik daar een beetje een gradatie in bepalen. Zoiets als dit, denk ik. Nou, en ik vind inmiddels mijn fijne zwarte lijntjes te hard. Dus die ga ik nog even vloeiender maken. Pas ik ook mijn niveaus nog een klein beetje aan. Ik ga het ook nog in het geheel iets vager maken. Want dit vind ik te scherp. Dus bij filter vervagen ga ik naar Gaussiaans vervagen. En je kunt hier gewoon een waarde kiezen waarvan je denkt van hé, nou is het scherpe er wel vanaf. Ik zit rond de 1 en ik laat dat even hierbij. Vervolgens wil ik wat lichte delen eigenlijk een klein beetje terugbrengen. Dus ik ga een nieuwe aanpassingslaag maken. En ik kies voor curve. En die trek ik gewoon naar beneden. En ik keer mijn masker om. En dat doe ik met Ctrl-I. En vervolgens pak ik gewoon een borstel. Een vrij kleine. En ik ga gewoon de delen die ik donkerder wil hebben. Een klein beetje wit maken in het masker. En daardoor komen ze eigenlijk gewoon net verder naar boven in de schets. En eventueel kun je de delen die wat te donker zijn met een aanpassingslaag curve ook weer gewoon een klein beetje ophalen naar boven. En zo krijg je dus een vrij fraai geheel. Wil ik nog één ander ding doen in de schets en dat is een arceringslijntje aanbrengen. Dus ik ga even terug naar de laag van mijn originele foto. En ik ga weer naar de Filter Gallery. En dan kies ik bij penseelstreek voor arcering. En ik kies voor deze waarde. Alleen vind ik dit veel te veel. Ik kan dit ook nog gewoon deels temperen. En er zit namelijk naast je filter een klein icoontje, een paar lijntjes met pijltjes erop. En als je daarop dubbelklikt, dan opent zich een venster. En daarmee kun je ook de dekking van het filter verlagen. En als ik dat zo rond de 40% zet, Dan zie je wel dat die arcering erin zit, maar hij voert niet de boventoon. Mijn schets is nu eigenlijk wel af. Nu is het tijd voor de volgende stappen. Ik moet hem kleur gaan geven. En als ik bijvoorbeeld kijk naar de kleur van de leeuw, dan zie je dat hij getekend is, maar niet in zwart. Het is een bepaalde bruintint. Dus die bruintint die wil ik eigenlijk hebben als kleur. Dat doe ik met het pipetje, dat vind je daar, of met sneltoets I. En ik zorg dat de grootte in dit geval niet op 1 pixel staat, maar in dit geval 5×5. En ik klik gewoon in de leeuw. En je ziet dat mijn voorgrondkleur dus de kleur van de schets van de leeuw aangeeft. Ga ik terug naar mijn eigen foto en ga ik een nieuwe laag maken met een volle kleur. En die neemt meteen mijn voorgrondkleur over en ik druk op OK. Ik zorg dat die helemaal bovenaan staat. En vervolgens zet ik de dekking van normaal op bleken. En dat houdt in dat alles wat wit is in mijn foto, dat geeft hij geen kleur. En alles wat zwart is in de foto, dat geeft hij dus de kleur van mijn voorgrond. En daarmee is mijn lijntekening dus 1 keer omgezet van zwart naar de juiste kleur. Als ik het bijvoorbeeld uitzet, dit was zwart en dit is de juiste kleur van de leeuw. Heb ik ook nog de achtergrondkleur? Daar geldt eigenlijk hetzelfde op. Ik selecteer gewoon hup ergens in de achtergrond. Je ziet dat mijn voorgrondkleur verandert. En ik maak een nieuwe volle kleur aan. Die heeft al meteen de goede kleur. En daarvan zet ik de dekking niet op lichter, maar die zet ik op vermenigvuldigen. En dan is het effect eigenlijk precies omgekeerd. Dan wordt alles wat wit is ingekleurd. Nou, vind ik inmiddels dat het contrast van mijn tekening eigenlijk gewoon te laag is. Dus dat kan ik bijvoorbeeld met mijn niveaus nog een klein beetje versterken. En ik vind ook wel dat ik in de achtergrond bijvoorbeeld nog wat dingen op kan halen. Om er op die manier een klein beetje meer structuur in te brengen. En tot slot van rekening moet ik nog mijn perkament look overbrengen. En dat doe ik gewoon. Ik heb hier een foto van een perkament geopend. Ik pak gewoon de laag op, hou de muis ingedrukt. Ik ga naar mijn eigen foto en bovenop de foto laat ik hem los. En hij valt er gewoon tussen. Nou, ook dit moet je zorgen dat het bovenaan staat. En je ziet dat hij erbij komt. Middels het verplaatsgereedschap kun je hem nog eventueel kleiner maken. Je ziet dat hij veel groter is. Dit rondje hierboven, dat vind ik niet zo fraai, dus dat wil ik er niet op. Maar dit vind ik waarschijnlijk wel oké. En nu moet ik ook nog zorgen dat dit zichtbaar is. Maar ik wil dit eigenlijk alleen op mijn achtergrond. Ik wil deze perkamentstructuur niet in mijn lijntjes. Dus ik ga hem ook koppelen aan de achtergrond. En de lichte achtergrond, die kleurvulling, dat is mijn achtergrondlaag. En middels een uitknipmasker kan ik hem koppelen aan alleen mijn kleurvulling. En dat doe je door de 2 lagen boven elkaar te zetten. En als je dan met de cursor tussen de lagen gaat staan en je houdt de alt ingedrukt, dan verandert het handje naar een pijltje. En als je dan klikt, dan is hij meteen in 1 keer gekopieerd. En vervolgens zet ik de dekking daarvan een stuk lager. Het geeft wel die feeling aan de foto, maar het overheerst niet. En ik wil tot slot van rekening via een aanpassingslaag met curve nog een heel klein vignet erop zetten. Dus ik maak gewoon een donkere curve en ik trek een ovaal eroverheen. En in dat ovaal moet mijn filter niet actief zijn, dus daar draai ik de selectie om. En met Ctrl-D hef ik hem op en vervolgens bij de eigenschappen zet ik de doezelaar aan. En die zet ik vrij hoog. En ik haal de dekking van de laag een klein beetje terug. En zo heb ik ook wel een aardig vignet eromheen. En zo eenvoudig zet je dus gewoon een foto om naar een oude schets zoals Rembrandt ze maakte. Ik zou zeggen, bedankt voor het kijken, tot de volgende keer en doei doei!